Als tv-sterren gevraagd worden naar hun lage kijkcijfers, dan roepen ze vrijwel altijd dat het jammer is, maar dat het in de studio wel heel leuk was. Een nogal idioot antwoord, omdat je geen reclameblokken verkoopt op die paar publiekstribunes in de studio. Zo'n show wordt natuurlijk gemaakt voor de mensenmassa thuis. Marieke Elsinga schoot gisteravond in de talkshow van Renze Klamer ook weer in die reflex toen ze naar haar megaflop Alles is Muziek werd gevraagd. Het was volgens de presentatrice hartstikke leuk in de studio. En die beroerde kijkcijfers dan? Dat is niet iets waar ik wakker van lig. Ah, weer zo'n lekker gemotiveerde BN'er. Beroerde kijkcijfers? Boeien. Als het salarisstrookje maar binnenkomt. En Irene Moors, die in de première aflevering van Alles is Muziek als een soort dwaas zat te trommelen op een sjoelbak. Die vertelde bij RTL Boulevard dat ze het ook hartstikke leuk vond in de studio. Tina Nijkamp, de voormalig zenderbaas van SBS6, ergert zich aan Marieke. Marieke Elsinga ligt niet wakker van de slechte kijkcijfers, vertelde ze bij Renze. En zij, team en kandidaten hadden heel veel lol gehad tijdens opnames. Er zat veel liefde en passie in programma. Irene Moors vond het als kandidaat ook heel leuk en had veel lol gehad. Ze vervolgt, presentatoren nemen vaak als maatstaf dat als ze het zelf leuk vinden en of als het team heel veel lol heeft gehad, het dan wel een goed programma is. Maar mensen in de media leven gewoon in een bubbel, vaak in Amsterdam, Het Gooi, Haarlem, in ieder geval Westerland, met vaak veel vrienden ook in de mediawereld. En al die mensen in de televisiebubbel zijn volgens Tina echt de slechtste graadmeter. Die vinden natuurlijk alles helemaal geweldig. En wat doe je dat goed? En wat zie je er goed u uit? Tina, daarom is het zo belangrijk om juist buiten die mensen met wie je werkt bevriend bent te peilen wat zij van format vinden. Bijvoorbeeld een leraar van vroeger in Limburg, een nichtje in Overijssel. Kan enorm helpen om tot juiste programmakeuzes te komen. TV-liefhebber Lianne van Veen twittert dat ze het helemaal met Tina eens is. Als je niet wakker ligt van slechte kijkcijfers, terwijl dat het belangrijkste is bij een commercieel bedrijf, dan kun je maar beter overstappen naar VPRO of zo. Storybaas Guido den Aantrekker daarop, er is in de mediawereld maar één focus, de ontvanger. Niet de makers met hun eigen interesses.